Geen de plan terug, dan is de begin van de 70ste Vuelta krekt als in 2009 in Drenthe. De tweede etappe begint dan in Snits, volgt een pad van de Alverstedenroute en eindigt het in Ljouwert. Als het om belangenvereniging Snake Promotion leidt, kiet de gemeente Zuidwest-Friesland voor een dadelijks akkoord met de plan. Ook al kost het haar dat, naar alle gedachten, wel een paar €100.000. Altijd wel, ja. Altijd wel. Dit is, de gemeente die maakt inderdaad formeel een tastemming naar Jan, want het kost als startplak, zei ik het begrepen, is net een startplak, dat kost natuurlijk wel wat centen. Maar goed, ja, ik denk dat uiteindelijk dat wel weer omkomt. Toch een enorm soort belangstelling van de stad en van de regio. Er komen heel veel mensen op aan natuurlijk. In Drenthe, in de Perlin, duizenden en duizenden mensen. Dus ja, dat verwacht ik wel dat het hier in Snits komt. Dus dat is een ideale kans. Dus daar moet de gemeente die altijd gebruik van maken. De tweede etappe begint in Dokkum en gaat dan richting Drenthe. Oud-hutfietser Wiebren Veenstra van de Harkema had in zijn actieve sportcarrière heel wat topwedstrijden rijden, waaronder de allergrootste, de Tour de France. Nevens hem zou het fantastisch wezen als Friesland voor een paar dagen het hutfietspodium van de wereld is. Het is vooral het massale natuurlijk. Het is groter als wat voor wedstrijden dan ik. Als de Tour en dan als de Vuelta, de Giro. Dat zijn wedstrijden, ja, die staan wereldwijd in de belangstelling. En er komt een pers op aan, die staan in belangstelling van grote sponsors. Alles speelt op dat moment om die ronde. Nou, en dan, dat maakt het zo groot en belangrijk. Het klinkt al een keer zo mooi, maar of dat ik teruggiet is nog maar de vraag. De gemeenten Dongeradeel en Zuidwest-Friesland reageren voor eerst voorzichtig op de plan. Er wordt natuurlijk een bijdrage vregen van een startplak. En daar moeten we als college, maar ik moet de RIE nog iets oer vinden en beslissen. Nou ja, dat zijn substantiële bedragen. Gaan alle partijen akkoord, dan wordt de Ronde van Spanje ook een lietsbietje van Friesland. Maar het grootste pad van de wedstrijd zal in Spanje koerst worden.